Minister van Financiën van Curaçao, de heer Javier Silvania en zijn delegatie. Minister van Financiën en Planning van Suriname, de heer Stanley Ragubarsing, zijn delegatieleden en de consul van Suriname. Overige ministers van Curaçao, leden van het parlement van Curaçao, dames en heren, goedemorgen. Goedemorgen, bon dia y bon bini. Welkom op deze historische dag. De dag waarop het belastingverdrag ondertekend gaat worden tussen Curaçao en de Republiek Suriname. Dit belastingverdrag is ter voorkoming van dubbele belasting tussen het Koninkrijk der Nederlanden ten behoeve van Curaçao en Suriname. Vandaag viert Suriname ook nog de Kitty Kotti en dat maakt deze dag extra bijzonder. Mijn naam is Nathalie Kannegieter en voor deze ochtend ben ik de moderator. Wat dit moment extra bijzonder maakt, is het feit dat het belastingverdrag getekend gaat worden ten overstaan van jullie allemaal, onze speciale gasten. Het programma zal beginnen met de daadwerkelijke ondertekening van het belastingverdrag. Vervolgens worden de leden van de pers uitgenodigd om in de zaal hiernaast een kort persmoment te hebben, waarin ze vragen kunnen stellen. Jullie als publiek hebben op dat moment een korte pauze en jullie kunnen genieten van een lekker kop koffie en de heerlijke versnapperingen. En ongeveer om 10 uur komen we terug in deze zaal voor de toespraken en voordrachten door de ministers. Ik stel voor dat we gelijk overgaan tot de ondertekening van het belastingverdrag. En hiervoor wil ik onze minister van Financiën van Curaçao en de minister van Financiën en Planning van Suriname uitnodigen om de mappen open te maken. Applausen. Ik wil u allen feliciteren met het zojuist ondertekende belastingverdrag tussen Curaçao en Suriname. Als het goed is hebben jullie op tafel een glas om te proosten. Laten we dat vooral doen op dit bijzondere moment. In de tussentijd wil ik ook de aanwezigheid erkennen van onze minister-president, meneer Pisas, en de overige ministers van Curaçao. Welkom. Terwijl iedereen het glas heft, gaan we toosten op dit hele bijzondere moment tussen Curaçao en Suriname. Marcha bien, gefeliciteerd. Proost. Helemaal goed. Wij gaan nu over tot een kort persmoment. En ik wil jullie uitnodigen om in deze zaal te blijven of hier buiten om te genieten van de versnapperingen. En wij gaan in de zaal hiernaast voor een kort persmoment. Ik wil alle leden van de pers uitnodigen om ons in de zaal te volgen. Ministers Silvania en Ragubarsing, alstublieft, als u ook klaar bent, we kunnen overgaan tot het persmoment. We zijn dadelijk weer terug bij jullie.
Financiën van Curaçao, de heer Javier Silvania. Minister van Financiën en Planning van Suriname, de heer Stanley Ragubarsing. Voorzitter van de Taskforce van Belastingverdragen, Germaine Request. Directeur Belastingen van Suriname, mevrouw Wijnerman. Leden van de pers van Curaçao en ook leden van de pers van Suriname, welkom bij deze persconferentie in het kader van de ondertekening van het belastingverdrag tussen Curaçao en Suriname. U heeft nu de mogelijkheid om vragen te stellen over dit belastingverdrag. En ik wil u vragen, als voor degene hier aanwezig, als u een vraag heeft, geef het aan, want we hebben een microfoon. We zijn nu live, dus dan kunnen de mensen die ons volgen de vraag ook goed horen. Aan wie kan ik het woord geven? Heeft er iemand alvast een vraag? Ja, de heer. Ja, kunt u alstublieft naar de microfoon lopen? Ja, meneer Ragubarsing en meneer Silvania, of mevrouw Request ook natuurlijk. Het gaat om het eerste verdrag dat op Curaçao wordt getekend, tussen Curaçao en Suriname. Op welke punten verschilt dit verdrag met andere verdragen? Bijvoorbeeld dat verdrag dat met Malta is getekend door het Koninkrijk. Bedankt voor je vraag. Kan iedereen mij goed verstaan? Iets dichter. Bedankt voor je vraag. Het is een hele goede vraag die je stelt. Wat wij hebben afgesproken is dat als wij verdragen sluiten met andere landen, doen we dat conform ons verdragsbeleid. Ons verdragsbeleid voldoet aan de internationale standaarden. Voor ons is van belang dat wij aan de internationale regelgeving houden en dat wij een win-win situatie kunnen creëren voor beide landen. In dit geval Suriname, daar hebben ze nieuwe aardolie gewonnen. En op Curaçao hebben we kapitaal. Dus de samenwerking, de wisselwerking tussen beide landen zal een win-win situatie creëren. Omdat de ene land heeft kapitaal nodig, maar de andere land heeft expertise en kapitaal. En misschien voor meneer Ragubarsing, wat is eigenlijk de impact van de ondertekening van dit verdrag voor uw land? Ja, dank u wel. Laat me zeggen dat wat onderscheidt dit verdrag van eerdere verdragen is dat het onderstreept de zelfstandige status van Curaçao als land. Het is voor het eerst dat op Curaçao op deze wijze een dergelijk verdrag wordt getekend. En op een historische datum van 1 juli, die historisch is voor ons beide landen. Ook voor het Koninkrijk der Nederlanden. 1 juli is een historische datum en één waarop we doorgaans terugkijken. En die datum van vandaag en dat verdrag tekenen vandaag geeft ons de gelegenheid om een nieuw hoofdstuk te schrijven dat naar de toekomst gaat kijken. En dat de goede band die bestaat tussen onze beide landen, tussen die 3 landen, dat die goede band een nieuwe dimensie krijgt. Door dat belastingverdrag wordt het mogelijk dat bedrijven in elkaars landen kunnen investeren en geen dubbele belasting betalen. Dat bedrijven het makkelijker gemaakt wordt om bij elkaar te investeren. Dat wij meer samen kunnen doen. En het elegante van dit belastingverdrag is ook dat het niet één is waarbij 2 landen afspraken maken met gelijke belangen en er een stuk concurrentie ontstaat. Nee, hier komt er een verdrag met aanvullende kennis en expertise. Zoals collega Javier vertelt, wij staan op het punt om zwaar te investeren in olie en gas. Curaçao heeft kennis en ervaring met de verwerking, met de distributie, met de handel in olie en gas. Dat is kennis die wij zeer goed zouden kunnen gebruiken. Suriname heeft tal van natuurlijke hulpbronnen die hier een rol zouden kunnen vervullen. Als wij ervoor kunnen zorgen dat dat goede ondernemerschap en die spirit die er is in beide landen, dat die met elkaar kunnen samenwerken. Dat ze niet op beide plaatsen belasting betalen. Dat wij faciliteren zoveel als mogelijk
dan ontstaat hier een situatie dat we in beide landen ons ondernemerschap niet alleen meer ruimte geven, ruimte bieden om te groeien en te bloeien, maar ontstaat er ook veel meer band en binding tussen de historische relatie van onze twee landen. En ik denk dat ons beide. Ik moet zeggen dat de teams in beide landen, in alle drie de landen, in Nederland, maar vooral op Curaçao en in Suriname, de technische teams ontzettend veel werk hebben verricht. En dat wat wij vandaag tekenen op de eerste plaats is dankzij hun harde inzet, hun hele grote mate van deskundigheid die ze aan de dag hebben gelegd, dat ons in de gelegenheid schept om dit nieuw hoofdstuk voor de toekomst voor onze beide landen te tekenen. Dus meneer Silvania, als ik het goed begrijp van meneer Ragubarsing, het wordt makkelijker om in de toekomst te gaan investeren. Dus van Curaçaose zijde en ook van Surinaamse zijde. Dat klopt. Een investeerder wil van tevoren weten welk land die belasting moet betalen. Dus je wil voorkomen dat de investeerder in beide landen belasting moet betalen of in geen van beide landen belasting betaalt. Dus als je een belastingverdrag hebt dan met Suriname, dan is het verdrag geregeld wie belasting moet betalen, waarover en wanneer. En dat geeft duidelijkheid en zekerheid voor investeerders. En mevrouw Request, wat is de volgende stap hierna? Dus met Suriname vandaag. Op een historische dag natuurlijk. Het is ook een historisch moment voor Curaçao, het eerste verdrag. Maar wat is next? Want we hebben Malta al achter de rug. En als ik me niet vergis, moeten we nog een en ander regelen met San Marino, toch? Ja, dat klopt. Voor ons is nu belangrijk natuurlijk dat het belastingverdrag met Suriname dat door de ratificatieproces heen geleid wordt. En dat betekent dat wij intensief samenwerken met buitenlandse zaken en ook met dienst buitenlandse betrekkingen, wat op Curaçao gevestigd is. En dat betekent dus dat met een toelichtende nota dat naar de Staten-Generaal gaat. En wij zullen dat ter stilzwijgende goedkeuring voorleggen. En als dat goed gaat, en daar hebben we alle vertrouwen in, dan kan het zijn dat het ook binnen 30 dagen dat het dan ook aangenomen is. Dat betekent natuurlijk uiteraard ook dat van de Surinaamse zijde dat ook een nationale goedkeuringsprocedure doorlopen moet worden, alvorens het verdrag tot stand kan komen of in werking kan treden. Als het gaat om de toekomst, zoals u weet zijn we ook met andere landen aan het onderhandelen. En hebben we een belastingverdrag met Malta en met San Marino is al ondertekend. Het belastingverdrag met Malta, dat is al door de Tweede Kamer in Nederland is dat goedgekeurd. En dat ligt nu ter behandeling bij de Eerste Kamer. En morgen vindt er een procedurevergadering plaats waarin besloten wordt of dat als hamerstuk wordt aangenomen. En daar lijkt het ook te gaan gebeuren. Dus dat betekent dat Malta binnen handbereik is dat het in werking gaat treden. Als het gaat voor San Marino, ook in San Marino hebben we in november vorig jaar hebben we het belastingverdrag ondertekend. Hebben we ter stilzwijgende goedkeuring hebben we dat aangeboden. Er zijn vragen gekomen vanuit de Tweede Kamer. En de verwachting is dat het met de één vragenronde, dat zijn dus vragen die schriftelijk worden gesteld, dat het daarna ook voor het verdrag van San Marino dat het goedgekeurd gaat worden. Vervolgens na Malta en San Marino zijn wij ook in gesprekken met andere landen. Zoals u weet hebben we een onderhandelplan voor 2024. En daar staan ook opgenomen welke landen wij voornemens zijn om onderhandelingen te starten. De gesprekken zijn er al, de initiële gesprekken zijn er al geweest. En dat is met Barbados en dat is met Cyprus. Dus die twee landen en nog een derde land, dat is Mauritius. Die hebben ook aangegeven dat zij graag met ons onderhandelingen willen starten. En mevrouw directeur van de belasting in Suriname. Weinerman. Mevrouw Weileman, ja. Wat betekent dit eigenlijk voor Suriname, als ik het heb over belastingen natuurlijk? Ja, dankjewel. Voor ons betekent het hetzelfde wat de minister aangaf. Fiscale transparantie is voor ons van eminent belang. En dat hebben wij dus nu met dit verdrag gedaan, omdat we met het verdrag ook beogen dat wij samen met onze collega's vanuit Curaçao een goede
uitwisseling van informatie kunnen opzetten. Omdat het verdrag ons de mogelijkheid geeft om kennis, niet alleen uitwisseling van kennis, maar ook uitwisseling van informatie. Wij zullen terug in Suriname ook het traject intensief inzetten voor ratificatie, zodat wij het verdrag kunnen gebruiken, omdat wij dat ook beogen. Wat voor de belastingen, we zijn in een transformatieperiode en bij de Belastingdienst in Suriname. Het is daarom van eminent belang dat wij met partners verdragen kunnen sluiten. En los van het sluiten van verdragen ook goede samenwerking kunnen afspreken. Dat hebben we dus gedaan met Curaçao. Dus onze eerste stap is het verdrag. Maar daarnaast hebben wij ook aangegeven dat wij de samenwerking verder gaan verstevigen op het gebied van fiscaliteit. Mijn laatste vraag, misschien voor meneer Raghubarsing. Gaat u de potentiële investeerders, bijvoorbeeld de aardoliemaatschappij, gaat u die ook intensief informeren over dit nieuwe belastingverdrag? Ja, absoluut. Ik moet zeggen dat, laat me zeggen dat in dit geval ook blijkt dat politici uit Curaçao een heel scherp beeld hebben voor de belangen van hun bevolkingen en voor de samenwerking. Omdat een paar weken geleden in Paramaribo de grote conferentie was, de 4e keer, over energie, oil en gas. En op die conferentie was een behoorlijke goede delegatie vanuit Curaçao was aanwezig in Paramaribo, waaronder onder leiding van uw minister van Economische Zaken. En daar zijn goede afspraken gemaakt om die samenwerking meer uit te werken en daar meer in te doen. Wat er gebeurt met dit belastingverdrag is dat die samenwerking, dat het elkaar aanvult. Dat dit belastingverdrag de basis schept om die samenwerking die onze collega-ministers van Economische Zaken met elkaar bespreken, dat dat makkelijker van de grond kan komen en dat het gefaciliteerd wordt. Ik denk dat in dat opzicht ik moet zeggen dat opvalt de vooruitziende blik en de visie van collega-ministers op Curaçao om inderdaad te kijken en proactief aanwezig te zijn bij de kansen die er zich aandienen en niet te wachten tot ze komen, maar er naartoe te gaan en gesprekken te voeren. En ik denk dat wij op een punt staan in de historie tussen onze twee landen om belangrijke stappen vooruit te kunnen zetten. Wij krijgen die kansen geboden. Die kansen van natuurlijke hulpbronnen zijn ons door God gegeven. En aan ons is de taak om ervoor te zorgen om die te doen werken in het belang van onze bevolkingen. Zodat iedereen daar profijt van heeft. En ik denk dat het vereist, en ik denk dat die er zijn, politici aan beide kanten, die dat proces willen leiden, ook werkelijk doen leiden. En ik moet zeggen, ik heb in het geheim een paar mensen de afgelopen dagen verteld dat collega Silvania meer dan ik eraan getrokken heeft. En ik ben hem daar zeer dankbaar om dat wij dit moment vandaag hebben. Nogmaals met onderstreping van de technische teams aan beide kanten met grote mate van deskundigheid en inzet dat wij hier een stap kunnen zetten om te zeggen wij gaan, onze landen zijn goede landen met goede mensen en wij gaan een stap zetten om een betere toekomst te scheppen. En de kansen die zich daarbij aandoen, die kansen die er zijn, dat wij die kansen gaan benutten. Gefeliciteerd. Bedankt. Ratangi. Dank u wel. Masha, dank je. Luyentai. Ik kijk even of er nog andere vragen zijn. Ik weet niet of vanuit de tafel nog iemand iets wil toevoegen voordat we... Nee? Ja? Alright, dan wil ik jullie bedanken voor de vragen, voor de aanwezigheid. En hierbij eindigen we ook de persconferentie in het kader van het belastingverdrag tussen Curaçao en Suriname. Masha, dank je.